Zo. Aan het eerste lied wat ik speel wil ik dan opdragen aan de nachtburgemeester en de sterren, omdat die dan zo ontzettend verliefd op elkaar zijn. Ik neem aan dat het wederzijds is. Ja? Dat is ook belangrijk, hè? Het heet Liefdesliedje voor jou. In de iris van je ogen dobber ik met mijn bootje op de zee. Ik heb mijn trekzak bij me en de meeuwen zingen vrolijk met me mee. Een liefdesliedje voor jou, een melodietje voor jou, omdat ik van je. In de pupillen van je ogen zweef ik rond in mijn ruimtebaan. Voor mijn sterren en planeten en van binnen nurrie ik sta. Liefdesliedje voor jou, een melodietje voor jou. Dit liefdesliedje, een bonde melodietje. Een liefdesliedje voor jou, omdat ik van je. En in het midden van jouw ogen zie ik mezelf in jou terug. En waar de sterren fonkelen mogen zing ik een liefdesliedje voor jou. Een melodietje voor jou, dit liefdesliedje, een wonde melodietje. Mooi liefdesliedje voor jou, omdat ik van je hou. Zij en ik samen nu in het Tilburg Magazine, met mooie foto's trouwens, een dubbel interview. Het is een kort gedicht over het Wilhelminapark. In het najaar komt een boek van mij uit over deze mooie plek in Tilburg, een van de mooiste van Tilburg vind ik. Op de begraafplaats aan de Bredasse weg natuurlijk na, waar ik vanmiddag weer rondleiding heb gegeven. Maar goed, om het verhaal even af te ronden. Ik heb dus ook een gedicht geschreven in de T over het Wilhelminapark. Waar ik vooral trots op ben, zijn de laatste twee regels. Die zal ik dan heel langzaam voorlezen. Goed, Wilhelminapark. Weer zal het park bloeien en dat al meer dan een eeuw zonder enige verplichting. Eromheen laat de historie zich gretig lezen. Coöperatieve Tilburgse melkinrichting. Vele namen gebeiteld in hun eerste stenen. De grandeur van een levend verleden met een vijveroog vol junkieverdriet. U kent het gedicht van Amsterdam, geef mij maar Amsterdam wel. Daar heeft Jeroen van Merwijk een tekst op gemaakt. Ik ken het gelukkig nog uit mijn hoofd, dus, maar het gaat op geen mij, maar zeven minder. Ik mag meedoen. Maar je moet natuurlijk een waanzinnig rijmen is dus geen mij maar Zeemermin, geen mij maar Amsterdam. Maar je moet dus rijmen op die één zin, dat zal wel duidelijk zijn. Aan het eind mag je dus het meedoen, dan mag je het woord roepen wat u logisch kunt invoeren. Bergkamp. Geef mij maar Zeemermin, dat is lekkerder dan ijs. Geef mij maar Zeemermin, onder oks of met ratijs. En zo calorierijk en gezond, vooral een stukje bij de... Klopt. Kim, geef mij maar zeemermin. Je moet wel logische rijmen hebben. Wat ik nog heel goed kan herinneren is dat ik een hele leuke avondwandeling in Moerenburg heb mogen organiseren onder deskundige begeleiding van een bioloog.
En het was pikkendonker met een mooie sterrenhemel, maar hij wist ons toch allemaal te vertellen wat allemaal in Moerenburg te vinden was. Onlangs ben ik met Suis nog in Moerenburg geweest en hebben we het nagewandeld. En toen zag ik inderdaad weer hoe prachtig Moerenburg ook overdag is. Dus los van het maanskoud gebeuren kun je dingen s'avonds doen en overdag. Wat ik ook heel leuk vind is dat ik in de Wijn een virtuoos luchtgitaarspectakel heb gehouden. Waarbij de winnaar de maanskoud was. Dus ik ben met de hoofdprijs naar huis gegaan. Ik moet zeggen, ik ben ook erg goed. Voor mensen die vorige maand zijn geweest, die weten hoe virtueus luchtgitaar ik kan spelen. Ik nodig jullie wel uit en ik daag jullie ook uit om volgend jaar met mij de competitie aan te gaan. Want dit evenement heeft ons zeker geïnspireerd om in deze lijn door te gaan. En luchtgitaar spelen past helemaal bij het thema wat ik voor mezelf had bedacht. Lucht, rust en ruimte. Licht, rust en ruimte. En vooral ook heel veel dingen met kwinkslag organiseren en met lol. En als je met lol dingen organiseert, dan heb je er, beleef je er sowieso zelf lol aan. En dan neem je het leven ook allemaal niet zo zwaar. Er zijn best een hoop dingen aan de hand in deze wereld. En daar ben ik me ook ten derde van bewust. Ik ben zelf karttrekker van het gedachtegoed Transition Town. Wij willen naar een andere wereld toe die meer op solidariteit gebaseerd is. Meer op samenwerken, weer op elkaar vinden, maar met de luxe van het individualisme zoals we dat nu ook ontdekt hebben. Dus niet meer het moeten van vroeger, maar het ontmoeten, maar het willen elkaar ontdekken weer. En eenvoud hoort daarbij en genieten van eenvoudheid. En daar heb ik een klein gedichtje van. Van een van mijn voorbeelden, dat is Annemiek van Deursen. Dat is iemand die in schuldsaneringen leeft. Die komt rond van 20 euro per week. Die heeft een moestuin. En die inspireert anderen om heel veel zelfvoorzienend te leven. Dingen te repareren. Niet alles nieuw te kopen. En dat de zelfwaardering niet in het materialisme zit en in de grote auto's en grote kettingen. Maar zelfwaardering kun je gewoon in jezelf vinden. Tevredenheid is een steen der wijzen die alles wat hij aanraakt verandert in goud. Tevredenheid brengt energie om zaken aan te pakken. Tevredenheid geeft humor en ruimte, blijheid en verwerking van mindere zaken. Tevredenheid kan je zomaar verwerven door te kijken naar alles wat je hebt. En zeker niet om te kijken naar wat je allemaal niet hebt.